We gaan even een casus behandelen, Paul. Ja. Ik ben starter. Ik heb een prachtig product. En, met veel potentieel. Ik heb ook binnenkort een goed contract. En nou heb ik geld nodig om dat contract te kunnen invullen. En uitbreiding van de software. Maar ik wil mijn huis niet als onderpand geven. Wat kan er dan nog? Nou, dan zijn er zeker nog voldoende mogelijkheden over. Geef wel toe dat als je je huis wel onder wilt zetten, dat het makkelijker is. Dat is logisch. En het scheelt ook in je rentepercentage wat je dan betaalt op de lening die je aangaat. Wat zijn er verder voor mogelijkheden? Je kunt zeker zeg maar nog wel een krediet afsluiten of een lening afsluiten. Waarbij je zeg maar toch een wat versneldere terugbetaling krijgt, zodat we wat eerder het risico kunnen verminderen. Ja. Verder kun je natuurlijk kijken of er vanuit het bedrijf zelf zekerheden te geven zijn. Uh-huh. Neem voorraden, neem debiteuren. Dat is ook een hele belangrijke. Neem de inventaris en dergelijke. Dus dat geeft nou zeker mogelijkheden om wel te kunnen kijken naar een financiering. Maar we zitten hier natuurlijk in ICT Valley ook. En ja. Veel softwarebedrijven. Dus software, daar heb je niet veel. Hè? Dan is het alleen intellectueel eigendom wat je hebt. Ja. Maar voor de rest is het allemaal een paar bureaus en een paar computers en dat is het. Dat klopt, ja. Dan heb je op dat gebied zeg maar heel weinig zekerheid wat je kunt bieden. Waar we dan met name naar kijken van oké, wat is de betaalcapaciteit die er waarschijnlijk uit gaat volgen? Dus zijn er contracten die al getekend zijn? Wat is er zeker aan omzet wat er gegenereerd gaat worden in de nabije toekomst. En op basis daarvan kunnen we ook zeker kijken naar financieringen. Ja, ja. Verder kun je dan natuurlijk zelf om je heen kijken. Het hoeft niet zo te zijn dat wij als bank 100% financieren. Klopt. Maar dat wij een gedeelte van de financiering nemen en dat je naar investors kijkt. En wat tegenwoordig een opkomend fenomeen is de crowdfunding. Ja. Waarin je op bepaalde websites je idee weergeeft, het plan weergeeft en vraagt om inschrijvingen. Ja, en als je op die manier het een en ander bij elkaar kunt brengen, dan zijn er zeker nog wel goede financieringsmogelijkheden. Ja, dus rentepercentage is voor jullie natuurlijk een belangrijk sturingsmechanisme. Hè? Dus hoe meer risico, hoe hoger het percentage. Ja, hoe liggen die percentages nou zo'n beetje? Want ik met angst en vrezen zie ik al dat mijn spaartegoed, dat ik daar straks voor moet betalen om het bij jullie op de bank mogen laten staan. Ja, ik kan mezelf haast niet voorstellen dat het zo ver komt. Mm-hmm. Zeker is het zo dat het die richting wel opgaat. Een paar jaar geleden kon je nog 3-4% rente krijgen en soms nog wel meer. En op dit moment is het ongeveer 1% rente wat je kunt ontvangen op je spaartegoeden. Ja, maar wat moet ik dan betalen als ik een... Dat is inderdaad heel erg afhankelijk van het risico, de branche waar je in zit. Ja. En je praat dan over, als je verder geen zekerheden kunt geven, ja, dan zit je tussen de 5% en 10%. Ja, ja. En als het een groot risico is, dan zit je op 10%. En daarin kijken we eigenlijk in onze database van wat gaat er gemiddeld fout. En als er gemiddeld 10% van de bedrijven omvalt in hetzelfde branche, in dezelfde grootte. Ja, dan moet je natuurlijk eigenlijk al 10% gemiddeld ook vragen om de verliezen te kunnen dekken. Ja, dat is een duidelijk verhaal. Komt de volgende plaat alweer? Hier zijn de Nits met In the Dutch Mountains.